Dit zijn duikers van Scuba Cat en die helpen ons op vrijwillige basis het dwarsprofiel meten. Ze zijn nu de waterdiepte aan het meten voor het veld, zodat wij zometeen met de admiraliteitsdagen goed kunnen spelen. Het veld moet ongeveer 1,80 meter diep zijn. Als wij daar niet kunnen voldoen, dan moeten de spelers, als ze de bal hebben, niet afzetten van de bodem. Dan moeten ze, als ze de bal niet hebben, dan kunnen ze gewoon staan. Maar krijgen ze de bal, dan moeten ze echt zelf zwemmen. 1,65. 1,75. Ja, daarom zeg ik, we moeten met die zijkant oppassen als ze er weer uit gaan. 1,80. Bijna geen rots op de grond. En minimaal 1,70 meter. Dus dat gaat super worden. De stadsgrachten van Dokkum, ja, is perfect. Het is een mooi schoonwater. Ja, dit gaat helemaal goed komen. Temperatuur? 16, 17 graden geloof ik. Ja. Dus nee, dat viel mee. Alleen om er met de zwembroek in te liggen, krijgen we een badmuts op, dat scheelt. Het zal even.